Goeiedag mensen, leuk dat jullie weer kijken. Vandaag wil ik jullie twee dingen laten zien en dat is een nieuwe aankoop of een tweedehandsje. Waarvan ik denk dat dit een goede deal is geweest. En ook een beginners RC auto, dus mocht je interesse hebben om toch met RC auto's te beginnen te rijden. Dan heb ik hier in ieder geval een leuke RC auto om mee te beginnen. En voor een leuke prijs, wat ook heel belangrijk is. Zoals jullie hier zien, dit is in ieder geval zijn twee onderdelen. Tenminste, dit is een XO1 geweest. En deze zag ik op een gegeven moment op Marktplaats terechtkomen. Voor een hele mooie prijs. Waarvan ik gelijk op gereageerd had. En het was ook bij ons in de buurt. Dus ik ben er ook gelijk naartoe gegaan voordat hij in ieder geval weg zou gaan. Maar hier zo voor je. Toen ik het plaatje zag, toen zag ik al heel veel waardes in ieder geval voorbij komen. Maar ja, ik denk dat die jongen ook geen zin had om al die onderdelen los te verkopen. Maar goed, deze driveshaft, weten jullie dat in ieder geval deze had ik voor €45 gekocht per stuk. Dus twee van die dingen, dat is al bijna €100. En dan moet je kijken met het aluminiumwerk. Ik denk dat hier al voor €600 aan onderdelen ligt. Ook niet te vergeten, ook lagertjes en zo. Misschien zijn deze in ieder geval versleten, maar nu moet ik allemaal nachecken. Maar ook lagertjes, dat soort dingetjes, dat is allemaal ideaal die je allemaal nog op voorraad kunnen hebben. En veren en dat soort dingen. Het enige verschil is bij deze, ik heb de V2. Dus er zijn wat onderdelen die niet passen. En dat zijn eigenlijk de onderdelen die eigenlijk hier tussendoor zaten. Want deze beste jongen die was met het chassis tegen een boom aangevlogen. En toen is alles wat hier zat eigenlijk afgebroken, inclusief de batterijen. Maar goed, dit zijn in ieder geval onderdelen die ik nog goed kan gebruiken. Net als de voorkant. Dat is ook wel fijn om in ieder geval als reserve te hebben. En ja, sowieso de dempers, die zien er net iets anders uit. Want deze zijn andere kleur qua staal. Maar voor de rest zien ze eigenlijk helemaal hetzelfde uit. Dat is eigenlijk het enige verschil met de V1 en V2. De V2 is net iets langer en de zijskirts die zien er ook iets anders uit. Voor jullie beeldvorming, dit is in ieder geval het chassis. Ja, die is echt helemaal al gebogen. Dan kun je proberen zelf om die recht te krijgen, maar dat zal niet echt makkelijk gaan. Of je moet in een metaalwereld zitten waardoor je hem goed kan persen. Maar ik denk niet dat hij er sterker op zal worden. Ook de bandjes. Zo'n setje kost normaal per 2 rond de €50 à €60. Dus dat ligt hier al bijna voor €120 aan banden. Maar goed, deze zijn ook natuurlijk al gebruikt. Dus je kunt ze niet als nieuw beschouwen. En ik gebruik zelf deze banden niet. Maar het is altijd wel fijn om wat reservebanden te hebben. Misschien dat ik, want ik heb nu al 3 van die zulke sets in ieder geval al van voor- en achterwielen. Dus misschien dat ik er wel wat weg ga doen, want ja, dat is een beetje onnodig om te veel voorraad te hebben natuurlijk. Als je zelf al veel sleutelt met zulke auto's, dan weet je al een beetje waar je naar moet kijken van de kwaliteit. En vaak kun je het ook al redelijk zien vanaf de foto. Behalve het differentieel, daar kun je natuurlijk aan draaien en luisteren. En dan hoor je eigenlijk al gauw dat er iets mis mee is met de diffs. Zoals hier zo. Hier is de achterdiff, die is al een beetje goed versleten, zeg maar. Maar alsnog, voor de prijs die ik betaald heb, is dit echt een serieuze goede deal geweest. Heb je misschien kinderen en is er je dochter of je zoon die interesse heeft in ieder geval in een RC-auto. En je wilt niet al te veel geld uitgeven, dan heb ik in ieder geval de ideale RC-auto mee te beginnen. En dat is deze, de FTX Tracer. Dit is een autootje voor rond de €90 die waar eigenlijk alles erop zit en meegeleverd wordt. Het enige wat je nog hoeft te doen is de batterij opladen. Het is voor jezelf natuurlijk ook wel een leuk autootje om te hebben. Maar als je echt wel serieus met deze hobby iets wil gaan doen, dan is dit wel een andere soort categorie. Want als je bijvoorbeeld wat duurdere auto's neemt van de rond de 5 tot €2000, dan is dit niet te vergelijken natuurlijk. Dit is hem dan, de FTX Tracer.
voor 89,95 in ieder geval te koop. Je zit bij een acculader en een accu, dus je kunt er zo mee beginnen. Dit is geen brushless, maar een brust, dus wel een goedkopere versie. Je hebt deze ook in een brushless, die kost naar mijn idee iets van 30 euro meer. Maar goed, een brushmotor die gaat ook nog gewoon lang mee en ja, het is eigenlijk gewoon prima voor de kinderen. Want wat je ook vaak ziet, of ze pakken het door of ja, hij belandt toch ergens in een hoekje. En dan zou het zonde zijn van je geld, dat je toch nog veel geld in ieder geval aan uitgegeven hebt. Wat gelijk opvalt zijn de bandjes. Hier zijn echte grove offroad bandjes. Met daarnaast in ieder geval de goede dempers met spiraalveertjes. Ze voelen wel vrij zacht aan, dus die zal best wel een bodyslapje maken, denk ik. Ja. Dus, maar goed, dan wil er niet weerstaan dat hij dan iets afbreekt of zoiets, want deze dingen kunnen echt veel hebben. Hier de onderzijde, ook gewoon allemaal van hard plastic. En hier de geborstelde motor met de ESC. En hier hebben we de stuurservo met een mini servo 7 ertussen. Stuurstaartje. En rijden maar. Hier heb ik een batterij. Dit is een upgrade. Dus een 1500 mAh batterij. En standaard wordt de 800 mAh batterij geleverd. Hier kun je de batterij stoppen. Klittenbandje eroverheen. En een stekkertje erin. Wat ook leuk is aan dit model, je kunt hem ook heel erg makkelijk upgraden. Er zijn heel veel upgrades hiervoor beschikbaar. Net als nu zitten gewoon allemaal plastic tandwieltjes, die kun je allemaal veranderen naar staal. Deze veren kun je allemaal wat verzwaren. En ook hier binnenin, het zijn allemaal losse onderdelen, net als de motor, de ESC en de stuurservo. Er zijn ook modellen die bestaan, dan zit de ESC met de stuurservo in één. Dat is net wat onhandiger, maar dat is bij dit model dus niet. Dus je kunt hem heel makkelijk, ja, je kunt hem vrij snel opvoeren. Nou denk ik niet dat hij, ja, je bent natuurlijk wel beperkt aan je ruimte. Maar goed, je kunt heel snel al een brushless motor op doen met een wat zwaardere ESC. Dat hij net iets wat pittiger wordt. Ja, dan maakt het soms ook wel wat leuker. En doordat hij ook wat kleiner is, dan is het upgraden daarvan ook wat goedkoper. Want het is ook vaak zo, hoe groter je auto, hoe groter je onderdelen, hoe duurder het wordt. Dus denk daar maar goed over na van waar je aan begint. Want het is een hele leuke hobby, maar het kan soms ook wel heel erg duur worden. Hier hebben we de zender. Wat hier handig is aan deze zender, tenminste handig voor je kinderen in ieder geval, dat is dat je de snelheid ook kan regelen. Hij staat nu op minimaal, dus dan zal hij rond de 10 km per uur gaan. En als je hem vol open zet, dan gaat hij 30 km per uur. Maar je kan zelf wel begrijpen als een kind dit net in zijn handen krijgt en nog nooit hier iets mee gedaan heeft, dat je hem dan niet volle bak op 30 km per uur zal zetten. Nou zal het niet echt pijn doen als je een autootje als dit formaat in ieder geval tegen je benen aan krijgt, maar het is niet fijn. Dus gewoon, dan kun je in ieder geval gewoon op 10 km per uur zetten en dan kunnen ze in ieder geval gewoon lekker wennen, ook aan het sturen. Want kinderen zijn heel vaak van dat zo sturen, in plaats van wat andere mensen doen met gevoel sturen. En ook net als het remmen, die handjes die zijn ook allemaal net te klein. Ja, daar heb je wel speciale opzetstukken voor of speciale zenders. Maar goed, hun handjes die gaan meestal met één vingertje gas en dan moeten ze loslaten en dan moeten ze met het andere handje weer remmen. Nou is dit volgens mij ook pas officieel, staat er volgens mij op de doos vanaf 8 of 9 jaar. En bij sommigen nog vanaf 14 jaar. Maar goed, mijn kinderen zijn van 3, de jongste rijdt er al af en toe mee. En de oudste van 6, die rijdt ook al gewoon met Traxxas auto's. Maar die is ook net als met zoiets begonnen. Dus ja, mocht je iets zoeken, dan zou dit eigenlijk wel een leuke beginnersauto zijn. Want net als wat ik zeg, mocht ze het toch niet leuk vinden, dan ben je in ieder geval niet een hoop geld kwijt. Maar dan hebben ze toch nog even plezier gehad. Zelf was mijn eerste eigen auto de Traxxas Max. En ja, daar was ik toen destijds ook wel heel erg tevreden mee. En nou nog steeds. Want dat is echt wel zo'n brute auto. Die kan ook best wel wat stootjes hebben. Als ik die vergelijk met bijvoorbeeld een Traxxas Sledge.
die met veel aluminium toch wel mankementen krijgt. En het chassis ook van aluminium is. Wat, ja, daar zit toch wat meer speling in als de harde plastic. Waardoor je gears ook wat sneller kapot gaan. Wat meer wrijving. Er zijn wat upgrades voor. Maar ja, voor als beginner wil ik niet gelijk je auto gaan upgraden. Een Traxxas Rustler bijvoorbeeld. Die is ook rond de €400. Ook gewoon prima. En ja, als je dan toch daarna naar een X-Max of een Traxxas XRT of toch naar een Arma wil verder gaan kijken, dan is, ja, moet je toch ergens beginnen. En dan zou ik in ieder geval niet te gek doen. Gewoon bij een Traxxas Max of een Rustler beginnen. En dan verder kijken. Want als je toch niks vindt, en dat zie ik bij veel jongens gebeuren, dan zijn ze impulsief. En ja, dan kopen ze toch gelijk een X-Max. En ja, dan gaan ze ermee rijden. En dan denken ze, oh ja, het is toch best wel een lompe auto om mee te rijden. Qua stuurrij valt snel om en dat soort dingen hoor je dan. En dan doen ze hem uiteindelijk toch weg. Zonde van je geld, want ja, je krijgt er best veel voor terug, maar nooit een nieuwwaarde natuurlijk. Wat ook zeker niet onbelangrijk is kijk even in de buurt. Welke hobbywinkels zijn er bij jou in de buurt? Moet je daar niet te ver voor rijden? Welke merken verkoopt deze hobbyshop? Zijn de onderdelen goed leverbaar? Want ik weet van Arma zijn er wel wat onderdelen wat best wel schaars. En bij mij, bij de hobbywinkel, verkopen ze vanwege die reden ook geen Arma. Omdat, anders... Hij zegt in ieder geval dat hij geen ontevreden mensen wil hebben. En dat snap ik aan de ene kant ook wel. Ik dacht eerst van, ja, ik ga een Arma opzoeken. Kijken hoe het zit met de onderdelen dan. Zit ook online. Maar inderdaad, heel veel onderdelen zijn gewoon niet beschikbaar. Ik weet niet wat daar in ieder geval mee is. Traxxas misschien gewoon iets meer alles gewoon op orde heeft. Ik weet het niet. Maar goed, hij verkoopt in ieder geval voornamelijk Traxxas. En ook een Frans merk. Daar ben ik in ieder geval niet over te spreken. Maar ik ben voornamelijk wel iets meer Traxxas fan dat betreft. Maar goed, die onderdelen heeft hij heel vaak gewoon op voorraad. Dus als er een armsteuntje of iets kapot is, dan kan ik die daar gewoon halen. En dan is het gewoon gelijk gefixt. In plaats van dat ik moet gaan bestellen. En dan wachten totdat die onderdelen weer hier terecht zijn. Maar ik snap ook wel, ik heb wel meerdere auto's. Dus ik kan altijd gewoon kiezen met welke auto ik wil gaan rijden. Dus als net als mijn Max, die staat nou al gewoon 2 weken in ieder geval eigenlijk uit elkaar. Omdat ik nog op 1 onderdeel zit te wachten. Dus dat komt wel. Maar als je maar 1 auto hebt, dan zit je gewoon een paar weken in ieder geval te wachten van wanneer kan ik nou gaan rijden. En komt dat onderdeel of het wordt weer vertraagd. Ik zou me helemaal dood aan ergeren. Dus, wil jij een RC-auto kopen en je hebt toch nog vragen? Ja, je kunt gerust hieronder even een vraag stellen of iets. Ik zal je in ieder geval gewoon antwoorden. En er zijn ook genoeg andere jongens hier zo die in ieder geval geabonneerd zijn in ieder geval op mijn kanaal. Die zeker zoveel verstand hebben en misschien ook nog veel meer verstand hebben als ik. Die kunnen er ook altijd natuurlijk ook gewoon op reageren. Voor nu weer bedankt voor het kijken. Ik hoop dat ik jullie allemaal een beetje goed geïnformeerd heb over in ieder geval de marktplaatsactie die ik gedaan heb en de Traxxas, de FTX Tracer. Bruut ding, weinig geld, zeker een go. Voor nu, bedankt voor het kijken, tot de volgende.